Het begon van de middag staan gewoon meer en meer te waaien. Je rikt in Haans aan de kust natuurlijk. En verder, ja, van de middag, daar zinnen we er eens even bij, maar dan ging ik een paar pittige buien om. En die buien, daar binnen we morgen van nou. Eerst maar eens even naar het waar van joen en vannacht. Misschien nog wel wat lichter aan, misschien nog een buikenjoen eerst, maar het wordt al vrij vlug droeg. En hij had eens een uur of 9 of 10 dat het oer al wel droeg wezen mat. En dat is dan weer positief voor alles wat er boeten bad. Vannacht, ik droeg waar, vannacht een hege temperatuur, 14 tot 16 graden. Nou ja, ik zei het wel droeg waar. In het noordelijk kustgebied, in het vaartgebied, misschien een beetje ruim. Ik heb het er al deelt zetten, maar voor hetzelfde geld duurt het hij droeg. En dan de wind, die wordt al sterker. Het zuidelijke richting naar het zuidwest, die wordt matig en krachtig. De krachtige wind in het kust- en waardgebied. En misschien in het waardgebied betieden we wel even bij vlagende krachtzone. Dus een duidelijke waarschuwing van de watersporter. Ja, mooi nu daar. Dan hebben we het over zinnen. Hebben we het eerst nog over een protte bewolking. Staan er gewoon meer zinnen en warmte. 20 tot 22 graden. Wel een sterke wind eerst nog. Krachtig uit het zuiden en het zuidwesten mooi. Maar die wind houdt omgeende bij de dag. Del en in de joentijd prachtig barbecue waar. En dan zetten we terug naar Snijn. Dan houden we het net droeg. En dan nemen we de bewolking. Eerst nog maar wat zinnen. En een temperatuur op een nij om bij de 20 tot 22 graden heen. En de wind, ik dan matig, want vrij krachtig, komt het eerst nog uit het zuiden en het zuidwesten, in de joentijd noordwest. Het fruitzocht, man je droege dag. Ties en maag je toch wel een ontop buien, maar de zinnenbluut erbij komen. En de temperaturen deze dagen, ik denk zo om bij de 18 of 19 graden heen. Vooral op waasje, een protte wind en we moeten morgen maar weer even in het waarsje.